Ladies and gentlemen, it's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. It's showtime. Nou, dadelijk wat ik al zei. Even kijken of de microfoon het doet. En een microfoon. Goed erin drukken. Ik heb jullie te pakken. We gaan eerst naar een liedje luisteren. Een liedje van Ramses Shaffi. Er zijn misschien mensen die kennen Ramses Shaffi nog. Als ik om me heen kijk, zijn er ook iets oudere kandidaten hier. Dus die kennen Ramses nog. En Ramses was een heel uniek persoon, heel apart. En ik ben wel een beetje fan van Ramses Shaffi. Ik kan zelf niet zingen, dat ik zometeen hoor je een liedje van Wende. En Wende gaat een liedje zingen over Ramses Shaffi. En dat gaan we nu doen. Dus gaan we eerst luisteren naar een liedje. Leeft maar heel kort, maar een enkele keer. En als je straks anders wilt, kun je niet meer. Mens durft te leven. Vraag niet elke dag van je korte bestaan. Hoe hebben mijn pa of mijn grootpa gedaan? Hoe doet er mijn neef of hoe doet er mijn vriend? En wie weet hoe of dat dan de buurman weer vindt? En wat heeft het fatsoen voor geschreven? Mens durft te leven. Je leefregels voor, ze geven je raad en ze roepen in koor. Zo moet je leven. Met die mag je omgaan, maar die is te min. Met die moet je trouwen, al heb je geen zin. En daar moet je wonen, dat eist je fatsoen. Je wordt genegeerd als je het anders zou doen. Alsof je iets ergs had misleven. Maar vlieg uit in de lucht en kruip niet in een kooi. Mens durft te leven. Je kop in de hoogte, je neus in de wind. En lap aan je laars wat een ander dan vindt. Hou een hart vol van warmte en van liefde in je borst. Maar wees op je vierkante meter een worst. Wat je zoekt kan geen ander je geven. Durf te leven. Schitterend lied van Wende. Een liedje is eigenlijk voor Ramses Shaffi. Het is ook eigenlijk een beetje ons thema. Durf te leven, durf jezelf te zijn. En daar hebben we altijd een beetje moeite mee. Ik ga jullie vanavond meenemen in een verhaal, in een diepte. We gaan ook in trauma's zitten, maar die gaan we keren in de keil naar humor. Die diepe trauma's, we hebben ook nationale trauma's. En er zitten ook persoonlijke trauma's van me bij. En die gaan we keren in de diepte van de krocht van het trauma. Gaan we die naar boven halen en draaien in het licht. En er komt een stukje mobiele humor. En dat vind ik nogal prettig, want met een lach kun je soms de zwaarste trauma's, ik wil niet zeggen alle, maar dan kun je toch een soort herstel mee beginnen. En dat geldt voor mij. Nou, ik wil jullie meenemen naar een verhaal. De humor komt iets later. Bij mij gaat er altijd met een lach en een tranenshow. En ik heb een psychose gehad. En een psychose, die was behoorlijk heftig. En die psychose, die was behoorlijk heftig. Ik heb daar een jaar lang last van gehad. En
die psychose die is behoorlijk ingehaald. Behoorlijk ingehaald. Ik was mezelf kwijt en ik dacht, je komt er nooit meer uit. Ik heb het geluk gehad dat ik eruit ben gekomen. En daar ga ik ook een stukje over vertellen. Wij gaan nu naar het psychoseverhaal. We gaan de diepte in. 4 jaar geleden liep Valkenburg vol. Vol. Het was gewoon een badkuip. Ik werkte destijds, ik deed vrijwilligerswerk. Ik dacht lieverschap. Ik deed vrijwilligerswerk in Museum Valkenburg. En ik werkte daar. En op een gegeven moment, ja, ik belde altijd 's morgens met mijn collega's. Ik zeg van, hoe laat kan ik terecht? Hoe laat maken we de deur open? En dat allemaal. En toen op een gegeven moment belde ik mijn collega. Ik zeg, straks zien we elkaar alweer. Nee, zegt ze, we gaan ons niet zien. Ik zeg, wat is dit voor een kutverhaal? Nee, zegt ze, we gaan ons niet zien. Ik zeg, ze zet de tv maar aan. En dus zwommen de eentjes voor het museum. Ik denk, ja, dat kunnen ze beter Klein Venetië gaan doen met een wonder of zo. Ik denk, what the fuck, je kunt weer terug. En langzaam begon zich een psychose te ontwikkelen bij mij. Want ik heb er wel wat meegemaakt, ik wil niet klagen. Ik denk dat iedereen wat hier in zijn leven mensen dingen hebben meegemaakt waar die moeite mee hebben. Maar bij mij was dat dus ook. En eigenlijk die wolkenbreuk gaande ook voor mij als een tsunami waar ik wakker in mijn gevoelens. Ik werd helemaal wakker in mijn gevoelens. En ja, op een gegeven moment, 2 weken later, Valkenburg was overstroomd. Lag ik in bed, ik denk, misschien ben je wel een god. Ik denk, godverdomme, dat zou wel kunnen. Als je heel boos wordt, dan kun je het laten regenen. Ik denk, schitterend. Ik denk, wow, ik ben een godheid. Ik denk, prachtig. Ik heb gewoon een Valkenburg laten overstromen, maar ik dacht wel, ik denk, ik ben heel bijzonder. Ik ben een heel bijzonder persoon. En die psychose die begon zich steeds meer te ontwikkelen. En steeds meer. Op een gegeven moment liep ik door Brunsum, liep door het centrum. En denk die mensen, die hebben een app van mij. Heel Brunsum heeft een app van mij. En er staat alles op in die app. Daar staat alles op, mijn hele geschiedenis. Bij wie ik naar bed ben geweest, wie mijn ouders waren. Het zijn, het zijn er niet zoveel. Maar alles. Ja, dat moet toch. Ja. Maar oké, dus op ieder moment dacht ik van iedereen heeft een Brunsum voor mij. Dus ik liep door een Brunsum, liep ik door een Brunsum en ik zag mensen op de Erkerk. Ik dacht, godverdomme, ze weten alles. Ze weten alles, ze weten gewoon alles over mij. Maar ik vond het prachtig, want ik was een godheid. Want de burgemeester van Brunsum, dacht ik, die wil me nooit kwijt. Ik denk, want die wil natuurlijk een godheid in het midden hebben. Die denkt, die wil die jongen nooit kwijt. Door de dag van na die boodschappen doen en dan hoor ik door de boksen van het centrum, hoor ik Whitney Houston en nog van die. Ze heeft nog mijn muziek uitgekozen, de burgemeester. Ik denk, prachtig, mijn muziek, ik ben gewoon een verdomd goede godheid. Godverdomme, wat zeg ik ernaast? Ja. Nou ja, en op een gegeven moment begon zich dat te ontwikkelen. Het begon zich steeds meer te ontwikkelen. En op een gegeven moment dacht ik van, nu komt best van een mooi hoofdstuk. Want ik dacht dat het een controle was voor mij. Alles wat ik deed, dat werd allemaal benoemd in controle. Ik dacht dat die controle room was voor de afzet. Jezus, wat ik van potja. Nou ja, en op een gegeven moment dacht ik gewoon van, dat is heel toepasselijk. Jullie zijn niet allemaal van Brunsum, maar de meeste wel. In Brunsum heb je op het gemeentehuis, boven op het gemeentehuis staan klokken. Daar staan van die klokken. En ik had met mijn hoofd geprent, ik denk dat heeft de burgemeester ook van me geregeld, schitterend. Als die klokken gaan loeien, dan is iemand verliefd op je. En dan liep ik door het centrum en ik hoorde die klok, ik denk, wie is het, wie is het? Prachtig, dat moet toch iemand zijn? Ik denk, wow, die burgemeester is echt super gaaf van Brunsum. En die is eigenlijk echt een super mooi mens dat hij er allemaal over me doet. En toen ging ik naar Heerlen, ik denk Heerlen is er ook bij betrokken. Ik denk Heerlen ook, en dan liep ik over de maan bij de Heerlen, liep ik over de maan en dan met een pastoor tegen. En dan ben ik gewoon de klokken te doen. Ik denk, wat een vieze flikker. Ik denk wel. En ik heb een relatie met een man gehad, ik moet zeggen van, ik ben niet meer zo van die loverhalen. Ik ga ook meer voor de mosseldieren. En ik vind het ook een beetje raar wat die pastoor altijd zei. Dat had ik ook in mijn vorige show gezegd, en ik gebruik nu ook weer. Ik zeg, door hem, met hem en in hem. Als je daar een flikker bent, dan weet je dat. Ja, maar oké. We gaan gewoon verder met ons verhaal. De psychose begon zich steeds meer te ontwikkelen, steeds meer. Het werd steeds fascinerender en ik was er helemaal van de onze bomen. En op een gegeven moment dacht ik van, ik krijg 50 miljard van de burgemeester van Brunsum. De chef van 50 miljard. Die dacht ik dacht dat ik die kreeg. Ik was zo vast van overtuigd.
En, dankjewel schat. En toen ben ik naar een motorbedrijf gegaan hier in Brunsum. Ik kwam naar binnen lopen. Ik zeg, ik denk, ja die god, hij is overal welkom. En toen kwam ik binnenlopen en ik zeg tegen die vrouw, ik zeg, ja, wauw, wat een coole Cadillac. Ja, zegt ze, dat is leuk, die is helemaal gerestaureerd, gerenoveerd, of hoe je dat noemt. Ik zeg, ja, wat kost dat ding? Ja, 32.000, denk ik, krijg toch 50 miljoen. Denk dat. Ik zeg, wat rijdt die 1 of 6? Ik zeg, helemaal geen probleem. Ik zeg, over 2 maanden maken we de deal. Geweldig, ja, over 2 maanden zie ik het terug. Ik denk, boah, onder een Cadillac. Ik denk, boah, en je bent nu godheid, je bent gewoon helemaal geweldig. En toen dacht ik van bij mezelf van, ik wil ook ergens anders wonen, want die godheid wordt toch wel belaagd hier in Brunsel. Ik denk, ik ga naar Zeeland. Ik naar Landgraaf toe. Ik naar Landgraaf, ik kwam er aan. En daar stonden van die, ik weet niet of jullie dat weten, in Landgraaf had je een bedrijf, die hadden leefcontainers waar je in kon wonen. En destijds, nu zijn ze failliet, kan het misschien door mij komen, maar ik vond die man met die wooncontainers, hij zegt schitterend. Ja, zegt die bank, dat is ook schitterend, zo'n wooncontainer, minimalistisch ingericht, maar er is een airco erbovenop. Ik dacht, wow, ik denk dat is echt iets voor mij. Dan kwam die man, zegt hij, er interesse? Ja, ik zeg, doe maar 3. Ja, zegt hij, ik zeg, en die moeten met een dieplage, moeten die helemaal naar Zeeland worden geparkt. Dat is 19.000, ik zeg, dat valt reuze mee. En steeds begon dat die psychose steeds meer aan te zwamen. Ik moest die 50 miljard hebben natuurlijk, anders kon ik niks. En toen ben ik naar een ethisch party gegaan. Toen ben ik naar de ethisch party gegaan. Ik heb ze nooit gekregen trouwens. Ik heb nog geen subsidie van de stichting binnengekregen, laat staan dit. Maar op een gegeven moment begon zich dat te ontwikkelen. En ik denk, je moet die 50 miljard binnenhalen. Ik denk, dat moet je hebben, dat geld, dat moet ik hebben. Ik denk, dat moet je hebben. En toen, ik dacht altijd dat er op een feestje, dat de burgemeester zou komen en die zou zeggen tegen mij, meneer, hier heb je 50 miljard, u bent mijn godheid. Want ik dacht ook dat hij onsterfelijk was. Dat dacht ik ook. Ik denk, je bent helemaal onsterfelijk. En er zijn mensen misschien hier in de zaal, die hebben de film The Highlander wel eens gezien. De oude Highlander film. En die man die liep over de bodem van het meer. En die ging niet dood. Ik denk, dat kan ik ook. Ik denk, je bent gewoon de godheid. Ik denk, dat kan ik ook. Ik kan dat ook. Ik naar Schutterspark, ik ging naar Rovij. Ik denk, ik ga gewoon super geweldig. En ik deed mijn schoentjes uit, sokjes uit, met de tenen. Ik dacht, is me te koud. Ik dat gaan we dus niet doen. Ik denk, dat gaan we dus niet doen. Maar ik moest die 50 miljard nog krijgen. Ik moest die 50 miljard. En toen, wat deed ik toen? Dan ging ik toch dat ding eens ondernemen. Toen ging ik op een gegeven moment naar de rockfabriek in Agen. Knalpsychotisch, helemaal van het padje af. En ik kom daar binnen, ik denk, dat heeft de burgemeester bij zijn mond van mij. Er stonden 2 homo's te zingen. Ze wist natuurlijk dat mijn ex-vriend een kerel was. Ik denk, dat heeft ze allemaal voor mij geregeld. En ik ging helemaal los in die zaal. Ik ging, ik denk, vanavond krijg ik 50 miljard. Ik denk, nee, dat is mooi, je bent een godheid. Je kunt het weer beïnvloeden, je bent onsterfelijk. Oh fuck, wat zei ik daarnaast? Nou, oké. En op een gegeven moment, dat was natuurlijk toch wel interessant natuurlijk. Dat was natuurlijk toch interessant. En die avond was ik het dansen, ik ging helemaal los. Die mensen dachten ook, is dat voor me loopt? En bij een van de avond zei ik, de shopping, ik wens iedereen wel thuis. Ik denk, die check. Ik denk, die moet die check hebben. Ik denk, die check. Ik denk, die check. Ik denk, die komt wel. Ik denk, dat komt allemaal wel goed. En toen ben ik naar een ethisch party geweest in Maastricht. Ik kwam naar binnen, ik ging helemaal los. Ik denk, dat heeft de burgemeester ook al voor me geregeld. Prachtig mensen, ik stond er te dansen. En dan was die kleine onderdeur was daar van Maastricht. Hoe heet die zangeres nog? Een normale? Baby Kraft was het zeggen. Ik denk, dat heeft de burgemeester ook voor me geregeld. Ik zeg, Baby, geweldig dat je er bent. Baby's heb je ook top. Ik denk, ik denk, dat heeft zo voor me geregeld. Ik denk, dat is super gaaf. Ik denk, vanavond komt die check. Ik denk, vanavond komt die check, die moet komen. En wat gebeurde? Ja, dat kan gebeuren. En dat gebeurde toen. Wat gebeurde toen? Op het einde van de avond, Baby Graaf had haar laatste woordjes gezegd. En stond de discjockey stond op, zegt hij, ik wens iedereen wel thuis. Ik denk, weer geen check. Ik ging op ons op een nul, want die begon natuurlijk toch links en rechts wat geldnood te komen. Ja. En wat gebeurde er toen? Toen was de parade in Brunsum. Daar zitten we ongeveer 3 jaar terug. En er stond een tent, die stond in het park.
Ik denk, daar ga je naartoe. Ik denk, daar moet je naartoe. Vanavond krijg je die check. Ik denk, vanavond krijg ik die check, die moet ik hebben. Ik naar die parade toe, in die tent, ik ging helemaal los. En de mensen stonden helemaal gek te kijken. Weet je, want de hele dansvloer stond vol. Alles was een dans. Ik denk, prachtig. Ja, wat wil je met een godheid in het midden? Ik denk, vanavond komt de check. Je denkt, de check, de check. En toen was de lasershow. Toen was daar een lasershow. Midden in het park was er een lasershow. Ik denk, dat heeft de burgemeester ook geregeld. Nou ja, en toen op een gegeven moment, toen kwam die lasershow. Ik denk, je bent nog een alien. Ik denk, je bent een alien, je bent onsterfelijk, je bent goddelijk. Ik kan het weer beïnvloeden, ik ben gewoon een prachtig mens. En die lasershow die staalde neer op het publiek. Ik dacht, boah, wat ben je cool. En toen gebeurde het. De lasershow was voorbij. En toen kwam de burgemeester. Die kwam op de bühne. Ik denk, nu gaat het gebeuren met de wethouder. Ik denk, dat gaat helemaal officieel nu aan toe. Ik denk, dat gaat helemaal officieel. En dan zei de burgemeester, ik heb genoten van jullie publiek. Het was de mooiste avond. Ik stond wat laag. Ik denk, de check, de check, de check. En zeg ze, ik heb genoten. Ik vind jullie geweldig publiek. Ik heb intens genoten. Allemaal een wel thuis. Ja, dat fuck, weer een check. Ik denk, nou, ik kreeg het niet meer gecheckt. En in binnen sliep ik al in maatschappelijk werk. Ik zat al bij budgetbeheer. Was die hele situatie was naar kloten. Ik had schulden opgebouwd. En toen ging ik naar huis en dan ging ik in bed bij en opeens hoorde ik een geluid. Ik denk, nu komen de aliens me halen. Nu gaat het gebeuren. Ze komen hem gewoon weghalen uit ons midden. En toen gebeurde er iets anders. Toen gebeurde er iets anders. Ik werd 's morgens wakker. Ik riep naar de buurman. Ik zeg, man, heb je dat geluid gehoord? Ja, zegt hij. Ze wouden Alex moeten rollen op een straat. En toen werd het anders. Toen werd het verhaal anders. Toen werd het heel anders. Toen kwam mijn overbuurvrouw naar me toe. Die zei tegen mij, man, je hebt een tabletje nodig. Ja, oh mijn god, heb ik een tablet? Nee, ik moet eens even toch zeggen. Maar ik denk, oh shit, dit is wel serieus. Ze zeggen eigenlijk met toon van, er was geen andere mogelijkheid. Mijn huis was een bende. En de burgemeester is nooit geweest met de check. En ja, op een gegeven moment, oh dankjewel. Heb je wel goed gecheckt. Ja, hè. En ja, toen zei de overbevel, je moet naar de dokter. Ik naar de dokter en daar kreeg ik een tablet. Ik kreeg daar een tablet en langzaam kwam ik weer in een stukje realiteit. Langzaam kwam ik in de realiteit. En wat gebeurde er toen? Ja, ik begon te genezen van de psychose. Ik kwam uit een waanwereld terecht weer in het heden. Maar ik was nog niet optimaal genezen. Ik ging destijds, en daarom is dat ook even een serieus stukje, want ik vind dat wel heel belangrijk. Ik ging destijds wel eens naar Valkenburg. Ik zou iedereen aanraden, mijn goede vriendin die staat er ook. Daar heb je Tjaffoes, daar kun je eeuwig leuk vieren, je kunt er feesten. En toen was ik bij Tjaffoes, op een gegeven moment mensen pakten mij bij de hand. Want eigenlijk 10 jaar terug was mijn stille, dag lieve schat. Ja, de hand. Geliefd. Dus toen gebeurde er iets. Ik was in het Tjaffoes en ik was aan het dansen. Langzaam was ik al ver uit de psychose. En er gebeurde iets, er pakte me iemand bij de hand. Het is net een meisje wat bij de hand gaat. Die zei van, je komt met mij mee. En dan voordat ze haar verder vertelde, ik wilde altijd graag in Amsterdam opgroeien. Dat Siske de Rally vond ik leuk, vrechtgeberg. Niet moeilijk doen over makkelijke dingen. Ik had dat altijd heel graag gewild. Maar het had niet veel mensen verteld, maar dat was wel mijn innerlijke wens. En toen, wat gebeurde er toen? Die avond pakte mij bij de hand en die zei van, jij komt met mij mee. En toen liepen we naar buiten en dan zegt ze, wij hebben een soulconnectie. Wij kennen elkaar al veel langer, we hebben gewoon diep contact met elkaar. En toen zei ze van, ik zeg, waar kom je vandaan? Uit de buurt van Amsterdam. En toen was de vriendschap geboren. De vriendschap was geboren. Uiteindelijk ben ik met haar moeder, dus hebben we we hebben jarenlang gevierd, we hebben gefeest. En ik heb van mijn eigen familie afscheid genomen, maar ik heb een nieuwe familie teruggekregen. En dit is het hoofdstuk psychose ook niet meer mee belast bij.
Het bloed. Kipoe. We gaan nu, voor de pauze gaan we nog een ander thema bespreken. En voor ik dat thema begin, wil ik eerst een liedje horen. Sex Machine. I want to get into it, man, you know. Like a sex machine, man. Moving, doing it, you know. Can I count it off? 1, 2, 3, 4. Get up, get on up. Get up, get on up. Stay on the scene. Get on up. Like a sex machine. Get on up. Get up, get on up. Get up, get on up. Stay on the scene. Get on up. Like a sex machine. Get on up. Get up, get on up. Stay on the scene. Get on up. Like a sex machine. Get on up. Wait a minute. Shake your arm. Then use your palm. Stay on the scene. Like a sex machine. You got to have the feeling. Nou, ik had destijds een vriendin. Het was gewoon een gigantisch kutwijf. En ik had het niet op de brandstapel gezet en ik had moeten allemaal blogs bij gedaan. Dat had ik heel graag gedaan. En op een gegeven moment waren we de kamer aan het verven. De kamer waren we aan het verven. En zegt ze, hey Marcel, vanavond gaan we naar de parenclub. Ik zeg, doe niet naar parachutespringen. Nee, die bedoel ik niet. Dus ik, what the fuck? Ik denk, oh fuck. Ik denk, Jesus. De parenclub. Ik denk, oh. En ik stond te verven. Ik zeg, meid, gaan we daar echt naartoe? Ja, zegt ze me, de buurman gaat ook mee. Ik denk, oh fuck. Ik denk, shit, die gaat ook nog mee. Ik vond hem maar een aardig mens. En ik stond weer te verven. Ik zeg, nee, ik ga niet. Dat is het uit. Ik denk, fuck. Ik ben verven, ik verf van. Ik zeg, ja, dan ga ik mee. Een keer later, nee, ik doe het niet, dat is het uit. Ik denk, oh, ik wilde dat mensen niet mee. En ze had ook zo'n pakje gekocht, zo'n SM-pakje. Ik vond het prachtig, met zo'n leren oekje en soms vorm een beetje daar. Ik zeg, meid, boy, die zal ik nog niet in. En zegt ze, vanavond gaan we. Ja, ik met mijn hart, ik zat er bijna gewoon de achterhuis toen bellen. Want er was gewoon gelanden met de bezeilen. Ik denk, naar de parenclub, ik had al zoiets van, jezus, met de parenclub. En mijn vriendin vond het prachtig, daar echt zoiets van, yes, we gaan het parenclub. Wij in die auto, ik kan het gewoon zeggen, naar Sittard, dat is nu toch niet lang geleden. Kom ik daar aan, je loopt door de tuin, allemaal beelden. Ik denk, je kon dus ook wel eens de beeldenstorm toepassen. Maar oké, maar dan kom je daar aan en dan zegt hij, ja, dan moet je daar een bedragje betalen. En als je een koppeltje bent, is het natuurlijk goedkoper. En ik stond erbij, ik had zo'n paar strak boekje aan. Ik denk, oh fuck, hier gaat het gebeuren. En mijn vriendin stond er daar, is helemaal leer uitgetost. Ik zeg, je hebt die boek voorbereid. Ja, zegt ze, ik vind het ook leuk. Kutwijf. Nou ja, en wij toen, liepen we naar zo'n cafeetje hier van de beneden gekomen in die ruimte. En voordat ik die café in liep, keek ik zo aan de zijkant naar binnen. Er was een vrouw bezig met 6 mannen. Ik denk, die krijgt nooit een leggeband, die wel. Ja, ik denk, dit is heftig. Ik denk, wow. Hij liep door, maar je stond nog te kijken, ik vond het toch een beetje leuk. Een beetje leuk, ja, sorry. Fuck. Nou, dan ben je naar het café, naar binnen gelopen. En we zaten daar, ik had zo'n pakje drum. En dan mocht je voormorgen nog in de cafés roken. Ik zag dat pakje drum, ik zat zo voorovergebogen. En mijn vriendin die ging aan de paal, doen we een paaldans. Ik dacht, wat een kut, man. En ze was zo, ja, maar zo schitterend is het hier. Ik denk, boah, kunnen ze niet even Isis bellen om die vol op te ruimen, denk ik. Boah, een kutwijf dan. Leuk is het hier. Ik zeg, nou, dat stelletje waar we mee gekomen waren, die waren opeens ook verdwenen. Maar ik denk, oh, ik stond daar alleen. Ik denk, ik krijg dat niet getrokken. Ik denk dat, dat is me te zwaar, dat is me veel te zwaar. En op een gegeven moment ging ik naar de bar. Er stonden ze iemand op de pijp al met 3 man. Ik zat ernaar. Ik zeg, doe mij maar een biertje. Doe mij maar een biertje. Ja. Ik denk, wat een lulverhaal hier allemaal. Nou, toen zei ze, ja, zei die man, je bent de eerste keer eens. Ik ga het veel wel zien. Ja, zegt hij, je bent op de travelvreesavond. Ik zeg, nou, ik zeg, wat voor zeggen. En mijn vriendin die was al aan het dansen. Ik stond gewoon midden in de discotheek met een leren broekje te dansen. Wat een kutzwijn. Nou ja, op een gegeven moment gebeurde het.
kon die man naartoe zegt, ik ga je rondleiden door het gebouw. Zegt hij, kom maar bij me mee. Zegt, loop maar met me mee. Ik zie dat je het een beetje moeilijk hebt. Ik zeg, ik heb het ook moeilijk. Nou, we liepen naar ruimte, zegt hij, dit is de groepseksruimte. En mijn vriendin spot me meteen op de matras. Die zegt, ja, laat maar beginnen. Ik denk, fuck, wat zei dus zegt ze, mag ze weer leuk hier? Ik denk, vind je dat benodigd? Ik had het niet. Fuck, shit. Zegt ze hebben hier alles. Ik zeg, ja, dat zie ik. En toen zegt hij, dit is de SM-ruimte. Zeg, misschien weet je dat ook. En mijn vriendin ging al meteen in die cocktail. Ik stond erbij, ik dacht, ik moet van dat mens af. Ik denk, ik moet van dat mens af. Marcel, kom mee die ruimte. Ik zeg, nee, dat doen we niet. En ik heb met zwiepje geslagen of zo. En toen op een gegeven moment, gingen we dan toch weer terug in die café. Ik had de hele avond zo gedaan seksje. En Shaggy's eruit draait. En spotten en we van de park. Die stond te dansen wat te geel op een paar mannen. Ik denk, oh, het is zo fout. Het is zo fucking fout. En toen kwam de verlichting. Ik denk, zei iemand, we gaan nu sluiten. Waar komt wel thuis? Nee, maar ik zeg, oh, je bent verlost. En toen liepen we naar de auto, gingen we zitten. Zegt ze, volgende week weer. Eerste plaats, Leon, bedankt voor het sponsoren van de frikadellen. Alle lekkers. Dat man hier is echt voor. We gaan beginnen weer. En we gaan over het thema praten. Ik vind dat leuk. En dit is lang niet meer in de houding dat thema, maar het is een prachtig thema. En het thema heet heksenverbranding. En dat vind ik leuk, heksenverbranding. 500 jaar geleden, of 400 jaar geleden, kwamen, we hebben sommige vrouwen, die kwamen, en ook mannen, en ook kinderen, die kwamen op de bar staan. Maar we gaan gewoon, ik heb echt zoiets van, dat moet weer ingevoegd worden, die heksenverbranding. Die heksenverbranding moet weer ingevoerd worden, dat had ik zoiets. En ik heb ook de burgemeester een brief geschreven of ze me toestemming wil geven of vergunnen om die heksenverbranding te laten plaatsvinden. Maar wat ze zei, misschien is er nog een beetje op, misschien kunnen we dat wel. Dus dan vond ik, niet dat ze dat wilden doen, maar heksenverbranding, weet je, dat is iets leuks, weet je. Je kunt gewoon, als je iemand, een propfiguur vindt, dan kun je hem gewoon aanwijzen als hij is. En zo ging dat voor, dus ook. In zo'n dorp, zoals Brunsum, was het vredig, het was stil. En er komen een paar van die meloten binnen, van het geloof. Want ik heb niet veel met geloof, ik zet nog steeds de Bijbel, achter op de Bijbel staat. Dit is een NBG-vertaling en ik vind het gewoon niet belangrijk genoeg. En dat is weinig ook. Maar voor 400 jaar geleden zoiets, was er zo'n rustig dorpje als Brunsum, dat was een ander Pies en Dree. En er komen een paar meloten van het Vaticaan, die komen binnen en die hebben een boek bij zich. En die zeggen, jij bent een heks. Ze weten ze gewoon niet meer nou. En die vroeg natuurlijk, ik een heks. Ja, u moet meekomen. Ik vind dat toch zo leuk. En dan werden die vrouwen naar de nachtkamer gebracht. En dan kregen ze duimschroeven op de duimen gezet. En die waren aangedraaid. En bent u een heks? Nee. Nou, dan moeten we nog iets gaan doen. En dan werden die mensen, wat ze deden, dat was prachtig. Waren die mensen in het water gegooid. En dan werden ze zo vastgebonden, zo. En dan werd je in het water gegooid. En als je in het water gegooid werd en je zonk, was je geen heksen. Maar je was wel de pijl uit. Maar bleef je drijven, dan was je een heks. Dan was je gewoon een heks. Nou ja, wat gebeurde? Sommige vrouwen hadden van die wijde rokken. En nu werd die in het water gegooid en dan kwam daar een luchtballon onder die rok. Ja, heks. Ja. Kijk joh. En dat zo ging dat vroeger. En zo was dat vroeger. En die martelingen die zijn natuurlijk ontzettend heftig geweest. Ze hadden echt hele interessante martelingen hadden ze. Bijvoorbeeld de rektafel werd je opgelegd, toen werd je helemaal in elkaar getrokken. Had je zoiets van, ik ben geen heks, maar uiteindelijk bezweet je toch, zei gewoon ik ben een heks. En dat zijn toch wel dingen, die waren heftig. Maar ik heb er zo'n beeld, voorbreken oven, iedere zaterdag een heksenverbranding. Maar dat vind ik toch wel leuk. Het heeft toch wel iets, weet je. Dan kun je die kinderen van de sculpting, die kun je daarbij betrekken.
Dan kunnen die de aanmaakblokjes leggen zo. Heet je fokkerijtje. Prachtig. Of het stoeltje wegtrappen bij de gevallen. Heet je fokkerijtje. Zegt de pleur. Het zijn toch leuke dingen, die dingen moeten weer ingevoerd worden. Maar ja, ik word niet goedgekeurd. Ik vind het niet leuk, maar ik vind het verschrikkelijk. Maar eigenlijk zit er ook rampzalige haal te halen. In het Laken is rond de 16e eeuw een meisje verbrand van 13 jaar oud. 13 jaar oud, verbrand. Het hele volk hier op de Marktplein gestaan voor het raadhuis en is dat meisje verbrand. En dat meisje, daar heb ik mensen over nagedacht en ik ga er ook dingen op opgezocht. Dat kan dus zijn dat het meisje in het verleden is misbruikt. En een man die bang was dat dat meisje met dat verhaal naar buiten kwam, die zei gewoon, jij bent een heks. En dan was hij van haar af. Dat zijn diep treurige verhalen die gebeurd zijn. En ik vind dat het nooit meer mag gebeuren. Er zijn nu, als ik me niet vergis, op Roermond is nou een tuintoesteen waarin staat van dat ze eigenlijk worden niet meer als heks worden gezien, die mensen die daar verbrand zijn. Maar ze krijgen weer een erkenning dat eigenlijk achteraf, daar heb je ook een naambord, post, nog iets. En dat die mensen dat het terecht wordt, de moord wordt terechtgezet van dat was gewoon moord. En dat is typisch, dat is heel tragisch vind ik dan. En ik vind eigenlijk van de kerk dat het 500 jaar heeft geduurd voordat daar een tegeltje kwam en dat ze zeiden sorry. Ik vind dit soort sorry's 500 jaar te laat. Ik vind een brute moord, er zijn 60.000 tot 80.000 vrouwen en mannen en kinderen vermoord op de brandstapel. Die zijn daar beland. En ik vind dat gewoon een genocide. En dat mag helemaal niet weer gebeuren. Ik vind dat de katholieke kerk zich tot het bot moet schamen dat ze zo'n mensen zo meer. Nou, sorry. Ik was laatst met de wethouder in het park. Een hele leuke man, best wel een leuke man. En we liepen daar en zegt hij, hé Marcelo, zegt hij, we hebben wat veel ganzen in het park. Ik zeg, oh. Ja, zeg eindelijk, zeg, wat ga je daar aan doen? Ja, zegt hij, volgende week is ruiming, zegt hij. Ruiming, zegt hij, dan gaan we ze afschieten, we gaan er een paar afschieten. Ik zeg, oh shit. Ik zeg, ik krijg zo'n ideetje. Ik zeg, ik krijg een beetje een ideetje. Ik zeg, er zitten ook veel ouderen met scootmobielen. Ik zeg er ook. Ik zeg, dat zijn gewoon die zeurkousen, vroeger was alles beter. Weet je dat? Ik zeg, dat is toch de unieke kans als we toch een schieten zijn. Ik zeg, dan kun je dat gewoon meebakken. We komen woningen vrij, want het is een woningnood. Ik zeg, daar zijn we ook vanaf, het gezeik zijn we vanaf. Nou, de zorg die bespaart ook enorm veel geld. Nou, zegt die Marcelo, ik zie dat wel zitten. Hè? Ja, we zouden veel meester wel zeggen, allemaal wel thuis. Nee, maar ik vind dat wel interessant. Ik zeg, waar gaat dan nu een vergunning aanvragen? Ja, zegt hij, dat moet hij, vindt het prachtig, zegt hij. Ik zeg, ja, hij zegt, dat moeten we gewoon gaan doen. Dus als u volgende week door het park van gaat, alsjeblieft niet met een scootmobiel. Het kan zijn dat je een kogel in je reet krijgt. We gaan het over iets anders hebben. We gaan het hebben over uitbuiting. Over uitbuiting. Hier in Brunsen, en ik sta me nu heel pas wel op, is een spot waar mensen, ja, voordat ik dat ga zeggen, gaan we eerst nog iets anders vertellen. Ik was later bij een vriendin. Ik zei, ik doe arbeidsparticipatie. Ik zeg, schitterend, zeg ik. Dat is wat mooi dat je dat doet. Ja, ik wil weer arbeidssimulatie, ik wil terug in de maatschappij. Ik wil het gewoon. Ik zeg, geweldig. Ik heb ook iets gevonden. Ik zeg, prachtig, wat heb je dan gevonden? Ja, daar. Kijk, ik mag die naam niet meer doen. Ik mag die naam niet zeggen, anders zou ik een bombrief van de deur. Maar oké, hier in Brunsel is zo'n locatie, die is daar. Ik zeg, dus je doet arbeidssimulatie? Ja, dat vind ik goed. Ik krijg €1 per uur. Ik zeg, wat? En ik heb ook een 0 uur contract. Ik zeg, wat? Ik zeg, wat is dat? Ja, ik krijg €1 per uur. En dan had ik haar een tijd niet gezien. Had ze een half jaar gedaan, had ze die griep. Heeft ze gewoon niet doorbetaald gekregen. Hij wordt er ook ziek van zulke mensen. Wat een kut voor hem. En toen op een gegeven moment zegt ze tegen mij, ik ga op vakantie. Ik zeg, oh leuk, ik zeg, dan krijg je natuurlijk doorbetaald, die €16 per week. Nee, zegt ze.
Zegt ze, dat krijg je niet betaald. Ik zeg, dus je bouwt ook geen vakantieuur op? Nee, krijg je ook niet. Ik zeg, what the fuck? Ik zeg, geen vakantiedagen, geen ziekengeld. Ik zeg, een vakantiegeld dan? Nee, dat krijg je ook niet. En toen ben ik toch stiekem even naar de Rode Beek gegaan. Ik denk, misschien zijn de VOC-schepen weer geland in Kortrijk. Ik denk, misschien zijn er toch wel slaven. Ik denk, misschien dat er toch weer slaven worden gehaald naar Brunsel om dit soort instanties te werken. En heb me daar een beetje in verdiept. Die mensen die daar werken, die werken voor 1 euro per uur. En als ze een beetje geluk hebben, hebben ze 8 euro op een dag. En dan 2 dagen, maar degene die dat uitbaat, waar die mensen werken, die zien dat als dagbesteding en die krijgen dan 100 euro per persoon per dagdeel van die mensen. En dat vind ik gewoon grandioze uitbuiting en dat het nog hele dagen gebeurt, vind ik gewoon schandalig. Hier moet een einde aan komen, vind ik. We gaan het over iets anders hebben en dat is eigenlijk iets heel aparts. Ik heb nu al 2 jaar geen seks meer gehad. Ik heb een enorme rugagenda, maar daar red ik het soms niet mee. Maar laatst zei een vriendin van mij, we lopen zo aan, ik ben zo te struisken gelopen. Ik denk, ja, dat worden we dan ook meer. Oké, maar weet je, als je 2 jaar geen seks meer hebt gehad, dan ga je verkeersborden heel erotisch vinden. Ja, dat is echt waar. Je gaat verkeersborden erotisch vinden, echt waar. En er zit in verkeersborden zit een hele hoop erotiek. Moet ik even hier op gaan staan? En ik weet niet, ik krijg er toch al. Ja, lukt wel. Weet je? En hallo. En als ik dan door het verkeer raas met mijn fietsje, vind ik die verkeersborden vind ik gewoon super erotisch. En die herinneren me gewoon aan werk. Of dus niet aan werk, aan erotische handelingen. En daar gaan we mee beginnen. Kijk, als ik dit zo borden zie, hoor je, krijg je een spontane samenleving. Dan moet ik ook meteen, ik zie die draadmuziek, ik zie gewoon eigenlijk een deken. Ja, dat is echt waar. En ja, sorry, als je over de 55 bent, kan dit. Ja, lekker lullig. Ja, heeft andere mensen die de andere kant, weet je. Nou, ons, mag ik wat vragen? Is dat een brandbaar? Ja, ik ga even over je heksenverbranding. Is dat brandbaar? Toch, nee, was even tussendoor. En dit vind ik ook zo, weet je, dit vind ik ook, kijk, slipgevaar. Weet je, bij nat wegdek, weet je. Pas op, nat wegdek, slipgevaar. Ik vind dat zo erotisch. Weet je, ik parkeer dan de auto even in die dingen. En dan gaan we het, ja, dit vind ik ook een klote bak. Je mag gewoon helemaal niks. Dat zijn echt van, ja, dan gebeurt er gewoon niks. Het zijn gewoon afgeschreven. En dit vind ik ook een beetje moeilijk bord. Daar heb ik een beetje moeite mee. Doodlopende weg. Kijk, als je natuurlijk nooit een don't be silly, put a condom on your willy, zeg ik altijd. En kijk, en als je het toch overal met iedereen doet, dan kun je ook een keer een geslachtsziekte oplopen. En dan heb je een doodlopende weg. Ja. Dit is een beetje een gevoelig thema. Kijk, als je dan met een vrouw werkt, ze mag niet boven de 5,4 ton mee. Dat is natuurlijk ook heel belangrijk. Kijk, hier heb je weer even kijken. Oh fuck. Gevaarlijke stoffen, zoals, dat kan iedereen. Hè. Ik zie toch een paar bekende mensen uit de Paprika. En dit is ook heel belangrijk, 4,8 is dat. En dat heeft te maken met de hartslast. Als je dus een vriendin krijgt, ja, dan moet je wel even rekening houden met je pet. Dat ze niet te dik is, dat ze altijd rond die 4,8 als druk zit. Dus dat is wel heel belangrijk dat we daar even mee. Ja, dit vind ik ook een heel erotisch bord. Oh, daar word ik zo opgewonden van. Ja, zeg maar. Oh, ik vind het een beetje mooi. Je moet er altijd aan mijn vingerzuivel denken. Sorry. Doe het niet met boeren.
parkeren laten los. Een beetje de laatste in Baken geweest. Samen met goede René. En we liepen daar en denk ik gewoon wie die neukpartijen in een straatje is gewoon laden lossen. Dus stappen. Ja kijk, en seks heeft ook een bepaalde snelheid, of snelheid 50 km per uur. Vind ik heel erotisch, vind ik geweldig. Ja, hier mag je niet parkeren, dus die vrouw is kansloos, met die vrouw ben je kansloos. Hier ook. Ja. En, even kijken. Parkeerzone, maximaal 2 uur. Wat denk je? Nou, Ja, toch vind ik dat leuk. Ik hou er wel mee. Ja. En dit is een leuk bord. Dit bord hangt volgens mij in de Paarclub. En dat betekent, kan ik jullie voorlezen, einde alle waarschuwingen, nu maar alles. Ja, het is een Paarclub. Ja. En dit bord is voor mij, welke de uitvoering, maar ik sta al 2 jaar parkeershandel sexy. Even kijken, ja. Thuis. Dan ga ik met jullie kiezen laten. Ja, weet ik. Microfoon was in. En we hebben een kabinet gehad. Jeetje, wat een joze was waren dat. En dat kabinet, dat is nog een knop gegaan. Maar Duitsers leven toch een beetje sadist. Ja, sorry lieve schat, ik weet dat je Duits is. Sorry, je mag niet slaan, loop niet weg, blijf zitten. Nee, maar de Duitsers hebben toch, een beetje moeilijk dat te zeggen. 85 jaar geleden hadden de Duitsers, zijn er van alles gebeurd waar iedereen van iets dat het niet leuk was. En het zijn niet alleen de Duitsers geweest hoor, ze hebben ook andere Europeanen, ja, zich als een vreselijk gedragen. Maar in ieder geval, Duitsland mag slagermuziek. En toch is er nog een beetje geëind op dat sadisme uit die oorlog. En dat zit er toch een beetje in. En hier is ons kabinet gevallen, hier heb je Dikkie Dick, Dick Schoof. Die ziet trouwens ook wel eens in de Paarclub met zijn Dikkie. En maar in ieder geval, en toen het kabinet viel, en heb ik even assistentie nodig. Toen stuurde een slagerzang meteen een liedje naar Dick Schoof. Zo sadistisch wat die man deed. Lange oren gehad. En dan het liedje. Lukt het? Greta. Mag ik Dick Schoof van Duitsland? Aisha, es Aisha, es schwer, das Auge so tief. Nou, maar er was ook een andere zangeres. En er was een andere zangeres en die was ook een beetje sadistisch. Die heeft ook meteen, onze Dick Schoof, meteen een liedje gestuurd. En het is echt tapkaardig wat ze gedaan heeft om even af te rekenen met het kabinet. En dat liedje heeft ze gestuurd aan onze Dick Schoof toen het kabinet viel. Corrie Koning, mooi was die tijd. We mogen zingen met z'n allen. kunnen we zo zeggen met z'n allen? Kom maar. Mooi was die tijd, toen wij verliefd en samen waren. Nog jong en oud. Zie je het door, Corrie Koning. Schitterend en die houden jullie, die komen zetten veel voor jullie. Maar we gaan even terug naar een tijd die voor ons allemaal bekend staat als de coronatijd. Corona heeft huisgehouden. Ik heb ook van een aantal mensen afscheid moeten nemen. Maar oké, de corona heeft in het begin was het heel heftig. Nu is corona eigenlijk niet meer zo heftig. Tenminste, dat is wat ik denk. Dat is mijn mening en jullie moeten iedereen zijn eigen mening vormen. Daar gaan we het niet over hebben. Maar tijdens die corona
was dat ja, alles lag op zijn gat, de nachtklok en alles. En de Duitsers hadden weer een liedje gemaakt, dat ging weer over corona. Dat ging weer over corona. Dat liedje ging over corona, wat die mensen hadden. En die mensen kregen geen lucht. En die sadistische Helene Fischer, die maakte daar een liedje over. Ik noem dat het coronalied, want die mensen kregen geen lucht. Schat, doe maar. Wir ziehen durch die Straßen, die Cliffs dieser Stadt. Das ist unser Land, wir für uns beide gemacht. Ich schließe meine Augen, lösche jedes Tabu. Küsse auf der Hand, so wie ein Liebestattoo. Was das zwischen uns auch ist, Bilder, die man nie vergisst. Und dein Blick hat mir gezeigt, das ist unsere Zeit. Atemlos durch die Nacht, bis ein neuer Tag erwacht. Atemlos, einfach raus, deine Augen ziehen mich aus. Atemlos durch die Nacht, spür, was Liebe mit uns macht. Atemlos, schwindelfrei, großes Kino für uns. En nou gaan we naar een Tilmars. En dit is heel gevoelig. Dat is heel gevoelig. En dit is de zwaarste, dit is een heel zwaar iets voordat ik die kras kan haken. Of krap. Voordat ik dat naar boven haal, dat onderdeel. Ik wil u erbij zeggen, dit is niet bedoeld om bevolkingsgroepen weg te zetten. Dit is niet bedoeld om mensen te choqueren. Dit is niet bedoeld gewoon, we gaan een heel diep trauma, van 85 jaar geleden, gaan we er weer terug. De mensen zaten toen in kampen, ze hadden die gele stemmen, die oorgetuigen, alles wat, die kregen een ster, op die Joden kregen een ster, 85 jaar geleden die verdwenen destijds in de kampen. Maar ik vind dus toch dat die een Duitser heeft daar een liedje over gemaakt, over die gele ster bij die mensen. En die ster, die heeft hij een liedje over gemaakt. Het is een beetje grof, het is een beetje heavy, maar hij heeft daar een liedje over gemaakt. Nou, zeg maar zo. Daar gaan ze. Seit Jahren schon lebe ich mit dir und ich danke Gott dafür, dass er mir dich gegeben hat. Als Erinnerung an unser Leben möchte ich dir heute etwas geben, ein Geschenk für alle Ewigkeit. Einen Stern, der deinen Namen trägt, hoch am Himmelszelt, den schenk ich dir heute Nacht. Einen Stern, der deinen Namen trägt, alle Zeiten überlebt und über unsere Liebe wacht. Nou, dan komen we echt langzaam op het einde van de avond. Ik heb toch even een relatie gehad. Ik heb even een relatie. Even. Ik heb even een relatie gehad. Het was een tussendoortje. En ik weet eigenlijk niet of ik die naam mag durven te zeggen. Ik heb een relatie gehad met mevrouw Faber. Sommige mensen kennen mevrouw Faber wel. Ik vond het een heerlijk date. Ik heb daar helemaal in elkaar getrokken. Ik denk, na 2 jaar moet je toch wel weer eens een keer. Ik heb er helemaal kapot. Maar mevrouw Faber zei, je krijgt van mij een leentje. Dat is gevoelig, maar mensen kregen een leentje, maar ik kan het niet krijgen. Nou oké, maar daar gaat het niet op. Ik heb tegen mevrouw Faber gezegd, mevrouw Faber, ik woon in de Kleigoelen en ik heb schitterende mensen om me heen. En ik kom ook van andere afkomst. En ik zei mevrouw Faber, daar mag ik uit.
dan heb ik tegen mevrouw Faber gezegd, mevrouw Faber, u bent uitgeprocedeerd, u kunt vertrekken. Dit is het einde van mijn show, mensen. Hoop dat jullie hebben genoten. Niemand net. Denk je nog hier over iets anders? Marcel bedankt, Andrea bedankt, super. Ik heb genoten van jullie. En dat ze weer mogelijk hebben gemaakt dat deze avond kon gebeuren. Ja, heel blij. Oh, wat toch? Ja, die had ik al gekregen hier, dat klopt, ja. Mensen hier niet gelukkig. Nog een keer. Geniet lekker. En wens iedereen allemaal luid thuis.